De kaas kleurt fleurig, reed, giel en roze, noot de cactussen in bloei staan. En na 30 jaar komt dit exemplaar er dus ook bij. Je zou haast denken dat er in coronatijd extra leefde kregen had. Nou, dat kan misschien ook wel wezen. Misschien hebben we ze vaker door de bal uit. Ik weet het niet. Het kan wezen vanwege het koude vijf hier dat er de kelt wat meer nodig hier. De luchtvochtigheidsgraad wat oors wie zoals. Dat weten we net. Eigenlijk interesseert dus dat ik net zo volle. We vinden het volle mooier dat er nou in bloei komt. En dat komt op een goed moment, nood de kaas weer open gaat voor publiek. Dat willen we graag aan de mensen zien letten die mij gerust snijden weer komen. En we hebben snijdenmedisch van uur 1 tot 4 weer open. En kom gerust binnen, besjut de boel. Nou, dat is waar het verdorven.